Vanaf 14 maart mag je weer naar de stembus voor de gemeenteraadsverkiezingen. Maar ja, waar moet je eigenlijk op stemmen in al dat politieke geweld in jouw gemeente? Want er is zoveel keus. En wat is eigenlijk de visie van al die partijen op de komende 4 jaar? Nou, in de Stempotlood Challenge hebben alle politiek vertegenwoordigers van die partijen hun visie voor de komende tijd op het doek getekend of geschilderd. Vandaag de beurt aan Noord-Beveland. En dit was wat zij op het doek hebben gezet. Ik ben Charles Elkens van D66 Noord-Beveland. U ziet hier naast mij het product van mijn creatieve uiting van vanavond. Ik heb geprobeerd in beeld te brengen een van de grootste knelpunten van ons eiland. Dat is de ruimtelijke ordening. U ziet een perspectief vanaf het eiland gericht zeewaarts of Veersemeerwaarts. Want we kijken vanaf een groenwijds landschap naar een kust die we graag onbebouwd willen zien. Daar vandaan dat er kruisjes staan door de huisjes aan de kustlijn. En u kijkt daarna naar het water, waarbij je links het wilde water van de Oosterschelde ziet en aan de andere kant het Veersemeer. Daar moeten we ons bij bedenken dat het hier gaat om Natura 2000 gebieden. Als afronding de schone lucht daarboven, waar we graag het schone luchtakkoord voor getekend willen zien als gemeente. Ik ben Erik Milieu voor de Partij van de Arbeid GroenLinks Noord-Beveland. Ik heb een tekening gemaakt waarbij eigenlijk alles waar onze partij voor staat voorbij komt. Want we hebben natuurlijk te maken met klimaatproblemen, we hebben een biodiversiteitscrisis. Dus bij mij zie je de bijen wegvliegen, want we gaan ervoor zorgen dat ons eiland weer groener wordt. Veel bomen erbij. Woningen die ook betaalbaar zijn. Er staat er nota bene ergens nog een te koopbord in. Dus dat gaat hartstikke goed nu. Lokale afzet. Mensen die gewoon op de fiets hun boodschappen kunnen gaan doen. Wat dat dan gaat, wordt het een heel mooi, warm, sociale plek voor ons allemaal. Verder kun je meekijken. Je ziet dat ik met de regenwateropvang, we gaan denken hoe we met de toekomst omgaan. Dus een blik op de toekomst. Ik ben Johan Sandé van het CDA Noord-Beveland. Ik heb voor jullie getekend, ieder huisje heeft zijn kruisje. Want ja, we bouwen voor elke doelgroep, voor ouderen, maar ook zeker voor starters. Ik heb een mooie palmboom getekend op het eiland. Iedereen vraagt natuurlijk, waarom een palmboom op Noord-Beveland? Wij willen meer groen op het eiland. Maar we zijn ook daarnaast ook erg bang dat het strand wegkalft. Dus we willen snel wat nieuw zand hebben op ons eiland. Verder zie je een bezorgde boer in zijn tractor zitten. Want ja, die heeft toch zorgen over zoet water. Dus dan willen we samen met de boeren gaan kijken hoe we dat aan kunnen pakken. En verder is het natuurlijk ontzettend belangrijk voor wie we het doen. Dit zijn de mensen waarvoor we het doen. En die zijn allemaal blij. Want ze zijn natuurlijk hartstikke blij op Noord-Beveland. Mijn naam is Mark Vaassen. En ik ben van betrokken Noord-Beveland Ben. Wat wij niet willen op Noord-Beveland is windmolens en velden met zonnepanelen. We hebben er altijd consequent tegen gestemd. Wat we wel willen is woningen voor met name gezinnen. Die zijn er te weinig. Ze zijn ook te duur. Dus de gemeente moet ze een handje helpen. Ik heb ook een kerncentrale afgebeeld. Waarom een kerncentrale? Omdat de Duitsers de kerncentrale sluiten, moeten wij meer voor ons gas gaan betalen. Dat is een probleem wat we allemaal in de portemonnee merken. En Ben heeft daar voorstellen voor gedaan om de gezinnen te helpen. Waar we naartoe willen, is hier op het eind een eiland dat groeit en bloeit. En we zullen ook in de komende jaren daar ons best voor doen. Mijn naam is Steven van Belzen van de lokale VVD uit de gemeente Noord-Beveland. Noord-Beveland is een eiland om van te houden. En dat heb ik hier uitgebeeld op mijn schilderij, waar we voldoende woningen willen voor jong en oud. Waar we oog hebben voor rust, ruimte en natuur. En waar we de cultuur en de sport hand in hand met elkaar willen laten gaan. En we zien toerisme, ja, daar hebben we de slagboom op gezet. We willen niet meer van hetzelfde, maar inzetten op kwaliteitsverbetering. En een hele belangrijke is de verbindingsweg, de N256. Die moet wat ons betreft veiliger gemaakt worden. Ik ben Yvonne Maas, lijsttrekker voor Noord-Bevelands Belang. Ik voel me thuis op Noord-Beveland. Ik woon er al jaren. Noord-Bevelands Belang voelt zich ook thuis op het eiland. Wij staan voor een gemeente waarin we omzien naar elkaar en rekeningen houden met elkaar. En waarin ieder zich thuis mag voelen.
Noord-Bevelands Belang gaat voor een zelfstandige gemeente die bruisend is. Met goede voorzieningen en een bloeiend verenigingsleven. En ook de natuur moet goed behouden blijven en beschermd worden. Natuurlijk moeten onze financiën op orde zijn. En willen we investeren in onze kernen, dan moet dat ten alle tijden mogelijk zijn. Wij willen naast onze burgers staan, zoals u hier ziet. Dus wilt u gaan voor een groeiend en bloeiend eiland? Kies dan voor Noord-Bevelands Belang. Dit was het resultaat van Noord-Beveland. Op onze website omroepzeeland.nl kun je alles nog een keer rustig bekijken. Vooral heel veel succes gewenst met kiezen.